geval, nee, weekend ben we er echt weer gewoon met fantastische artiesten. Als ze komen, dat is wel altijd op vrede wel, maar in ieder geval de Nits, Electric Horrors, die vandaag en nog volle meer. Dus dat wordt vast een hele sfeervolle migje. Straks praten we met Volkert over de vaststelling met Adrie. Zullen we daar aannemen nog aan? Ja, want ik moest hem opzieken. Ja, hij is weer voor je. Eerst even naar die jongens touw, oké? Ja. Dennis. Martijn Cornelissen en hij, hoe voel me jij? Want ik denk, ja, misschien er wordt er nog hoor dat hij zei, ik kom je misschien wel nooit meer op te treden als artiest, maar dat had alles te krijgen. Dus toen ook een keuze maken haast om met de radio te roderen. Ja, ik hoorde op mijn jongen. Ja. Ja, nee, ik schrok er even. Ik denk, nee, dat wordt met die jongen hoorn. Gelukkig net. Nee, dat net. Ja. Maar mocht ze me ooit nodig hadden, dan bellen maar. Ja, een sidekick. Ja, het kan altijd, ja. Ik vind het hartstikke leuk. Al die mensen hier om me heen. Ja, prachtig. Ja, vind ik altijd leuk. Ja, mooi man. Goed zo. Nou, nee, ik schrok even. Straks zit er wat met die hoorn en maar noodgedwongen stapje, dat mag ik net haar. Ik voel me kip lekker. Goed zo. Niks met mij aan de hoorn. Goed zo. Hey, dan maar wat even doen. Want hij had de radio. En doe niet zijn carrière. Ik kan niks. Nou ja, nou zeggen. Nou nee, dat jongen is eigenlijk altijd iets wat... Ja, dus toch, als ik zie dat ik stopje, dat is... Oh, het zeer. Dus ik ken wel ze dat ik mee stopje. Maar ik weet voor mezelf, dat hou ik net heel lang vol. Dus ik zou je ook weer een keer komen, denk ik. Wat al zit je bent altijd welkom en ik doe solo. Passie, muziek is een passie, dat raak je net samen kwijt. En als je daarna mee stapje bijvoorbeeld een ier stil zit, is al moeilijk eigenlijk, om niks uit te brengen en zo. Ja. Maar ja, soms maak je even, hè. Dan denk je, ik ga geen inspiratie meer of zo. Nee. Maar ik denk, ik hoop dat ik hier ooit weer wegkom. En dan weer mijn mooie Nederlandstalige festje of zo. Ja, Door dit altijd voor die jongen. Bij deze, absoluut man. Zullen we nog een noemen aan? Ja, verdoet. Ja. Hoe heet hij? Een droomland. De heren. De Borroren. Cornelissen live in Noorderwien. Heerlijk land van mijn dromen, ergens hier ver vandaan, waar ik zo graag wil komen, daar waar geen leed kan bestaan. Droomland, droomland, oh ik verlang zo naar droomland. Daar is steeds vrede, dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Zweverigheid vindt daar vrede, ziekigheid kent geen pijn. Daar wordt geen strijd gestreden, daar waar mijn broeders nog zijn. Droomland, droomland, oh ik verlang zo naar droomland. Daar is steeds vrede, dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Sorry, maar je brood, is het... Komt dat nog mee? Ja, en toen is het niet gebeurd. Het is over met de pret. En toen is... Dit is wel een dramatisch einde van een zangcarrière, dames en heren. Sorry. Nee, dat lijkt net onder de microfoon. Wij... Nou, wist je wat, jongens? Nee, het lijkt hem maar uit. De computer ranvast. Oh. Dus het is uw schuld. Ik wil een stukje a cappella doen.
Ja, of wie start er straks de computer opnieuw op. Jongens, we aan het eind van het programma doen we hem nog een keer. Oké, prima. Nou, dat is ook goed. Dit is gewoon het dramatisch einde van die zangcarrière. Ja, goed. Dat is wel een beetje symbolisch, hoor. Ja. We lopen gewoon een sterker erin. En nou is het gebeurd met die man. Dames en heren, Dennis en Martijn Cornelissen. Wij geven wel een poging weer waarom je hem carrière weer op te starten straks. Ja, je hem come back. Ja, je hem come back komt er aan. Nou, dit er ik weer bij. Goed. Oh, zo zit je het spel te vernielen, Volker. Nee, ik ben je van de gezellig in, dan doe je seks. En voor de crisis weer, hè? Ja, zeker. Ah, kom mee mij. Volker, kom mee. Weer maar even voor de crisis bij hem. Ja. Kom er even bij. Even in de sfeer. Net de boot van die bal in de Oh, ja, is dat breekbaar? Ja. Oh. Kalm blijven, jongen. Kalm blijven. Ja, toch af van die druk te maken. Jongen. Nou, ben ik aan het rook te maken? Nou, Willem. Straks treedt u hier op met Arwen Blok, maar om het even voor de meesten duidelijk en wat helder te horen, eerst even Jim bijten. 12 dingen, hè? We hebben 2 dingen, één in Hilversum en één in Nijbeets. En dat was fantastisch om te doen. Tel in wat je hem door. We hebben het concert De Warmte van December met hele mooie sketches en verhalen van Volker ertussen terug. En doenster Ilja Rosenberg, ik uit Lippenhuizen, die maakt het prachtig mooie doen het speciaal hiervoor maken. En dat is meer dan de moeite waard om naar te zien. En dat past heel mooi in uw format van De Warmte van December van dit hier. Ja. Wat is die rol precies? Is ook jong? Nee, zeker niet. Nee, het mooie is van, ik ben een verteller. En ik mag graag grapjes maken en een mooi verhaal vertellen. En ik hoe de Christ. En het mooie is van in de nummers van Adrie hier, die op de cd staan, De Warmte van December, daar wordt al heel veel verteld over de Christ. En het is mijn taak om daar een mooi geheel van te smeden, als het ware. En dat in concert te brengen, terwijl zijn doenseres dan ook nog de Christ doenst. En dus zij is Maria, zij is een snierbui. En dat is echt heel mooi slag. Want doen is altijd een uitdaging. Ja. En dat is heel moeilijk. En dat is net gelijk te droppen in een concert of in een idee. En dat is heel spannend altijd. Maar gelukkig is dat slag. En daar ben ik echt gewoon heel blij mee. En dat zorgt ervoor dat het hele Christconcert, De Warmte van December, het is... Iedereen heeft wel zijn eigen vakgebied. Hè? Dus de Adrie jongt, Ilja Doenst en ik vertel. Maar het is wel in een geheel. En dat is het mooiste wat er is. Om dat te spelen van mensen. En daar word ik als jonkje heel gelukkig van. Nou, alleen hè? Ik. Je hebt een mooie gearwerkingsstaan. We zijn al een periode. Dat is al een tijd, hè? Ja, omdat het kind, we hebben op stap De Warmte van December en we zijn mijn oude Rijnprogramma te wandelen bij een zorginstelling. En daar gaan we hopelijk in januari mee om de tafel en dan een soort trailermaatje. En dan hoop ik dat ik door het hele Friesland spelen kan in ieder geval. Dan mag het wel wat rustiger worden, ja, Volkert. Wie? Ik? Naar de bejaardenhoezen. Ja, dat... Ga grapje, man. Ze nemen ze precies altijd doordat ik zo druk ben. Dus vandaar. Kijk, dat ik het in oor zit. Nou, zo. Ben je wel altijd zo druk? Vrees je mij altijd. Goed. Wanneer nog? Morgen jongens zitten we in Gariep. Ja. Zaterdag. Voor de mensen die het snijden moeten, we herlingsjoggen. Oh, ja. Het wie eerst Rianne? Weg, ja. Maar dan... Zaterdag in Gariep en Snijn in Wommels. En dat is heel bijzonder. Want dan hebben we na de tijd een soort afterparty met Grits en Griezen erbij. Zo. En hoe leidde dat snijden? Dat is snel om 8 uur. Mensen die kennen kaartjes nog heel in de reden hinder zelf voor zo'n 50. Ja. En dus lekker goed cape. Want ja, zeker. Want onder de kassa op de jong zelf is het 10 euro. Dus ik hoop dat het tussen nou en Jelloer dat het zwart stiet van de mensen. Ach jongen, je nee. Ja, ik get nee aan. En want we weten dat er in ieder geval nog wel mensen bij kennen. Okay. Dus als mensen het zien willen, dan moet ze even naar de reden hinder in Wommels. Mooi, goed. Adrie, ik tref die aan. Ik daai ik nog wel, maar we hadden met Rutelkoor aan. Dan zetten we Adrie bij Arvan. En dan zetten we daar bij de bar er even over. Ja, nee, best. Super. Goed, ik een man die graag de gast ha. Ik alweer hier trouwens. Siep van de ploeg. Alweer mijn mooie vaststelling doen. Maar eerst maar even in zijn algemeenheid. Hoe is het bij die? Ik bij die lekker dat het eind van het jaar in het zicht komt of net? Ja, van mij inderdaad. Ik kijk de warmte van december, maar bij mij is meer de drukte van december. Maar ik de warmte natuurlijk. Nee, er komen heel soort dingen komen een beetje bij in de decembermaand. En natuurlijk altijd dus jaarlijkse traditie met kerst met de kast. Ja.
Nou, hebben we jongen in de Koepeltjerken nog, Vrede jongen, in de Koepeltjerken nog een voorstelling van. En Dan pak je maar uit, want het is een prachtige locatie. ja, dat is daar, dat neemt zich daar heel goed voor. We hebben nog een paar dingen die in de kerken staan, dat gaat heel best. Het is een theatervoorstelling, maar in de kerk werkt het ook erg goed. En dan hebben we natuurlijk eind november de Last Summertime gewoon. Ik ben in de voorbereiding op Model West Coast voor begin januari. En daartussen nog wat losse dingetjes. En natuurlijk de Storytellers. Daar hebben we in het Nijen met toert ha. Met een fantastische groep muzikanten en zangers en zangeressen. En singer-songwriters, zeg maar. En daar hebben we nou nog in 29 december nog één van in de Harmonie. En dat is dan de laatste. What's the story? Dilana is mij. Maarten Peters hebben nu de Holly. We hebben wat muzikanten. Maar Hubert Hering gaat dat net mij mee. Ja, we hebben met 6 mensen op tour. Dat is inderdaad Maarten Peters. Een prachtige liedjesschrijver. Dilana. Nou, het is een dame die geboren is in Zuid-Afrika en hele muzikale omzwervingen die had. Die had in Portugal zitten, die had in Amerika zitten, die had en uiteindelijk is Delstrutsen in Emmen. In Drenthe. Wie wilde niet eindigen? Wie wilde niet in Emmen eindigen? Maar op een grens van Duitsland, dus de kerst aan het Duitsland natuurlijk. De Wolven door het hek altijd. Ja, ze spelen weer de Eredivisie voetbal. Hey, komt u even. Maar het is gewoon prachtig mooie muziek. En het is een geweldige zangeres. En daarnaast heb ik nog een keer een Friese dame die we een tiertje uit beeld wie in Friesland, Lydia van der Meer. Ja. Een geweldige bassiste, zangeres. En die heb ik weer opzocht. En die went inmiddels al wat zien hier in Amsterdam. En die toert mij Kenny Dulver en dat soort dames. Maar die doet ik mij. En dat is een rasartiest en een geweldige bassiste. En een prachtige zangeres. En daarmee hebben we nou een stuk of 16 zoontje de voorstellingen dingen. Weer een soort try-out fase. Okay. Heel goed bevallen. Het theater stond tot heel lang. Een paar keer uitverkocht geweest. Maar het is wel weer een opstart. Het is wel wat nice, maar er is wel wennen. Wat doe je? Wat wij doen? Nou, wij doen eigenlijk versjes van uzelf, maar ook van uw helden. De meesten die wij toch beïnvloed binnen. Als singer-songwriter, daar is net echt een squale voor als een opleiding voor. Dat leer je jezelf om, dus daar krijg je je eigen stijl. Maar ik ben natuurlijk aardig voor me straks een versje van Don Henley van de Eagles. Dat wie een van mijn helden. Dus die komen on bod. Die meesten komen on bod. Maar echt de protestzangers zoals Woody Guthrie, Bob Dylan, in de Nederlandse scene, Boudewijn de Groot. Dus we vertellen eigenlijk het verhaal wat die noemerspolitiek teweegbracht ha, en hoe die verhoringen in gang zetten ha. En hoe belangrijk die eigenlijk binnen als stem van het volk. Hè? Want we hebben de politiek, maar de muziek had altijd een enorme kracht geweest om politiek dingen van wat te krijgen. En dat is vooral in de jaren 60 is dat natuurlijk begonnen. Toen werd dat heel sterk. En mensen als Bob Dylan gaan hele beweging, hele dingen in beweging zetten. En dat is een kracht die altijd spelen gaat creëren. En nou, daar vertellen we eigenlijk het verhaal achter zijn noemer. Hoe dat echt verdieping dus. Ja, het is heel vertellen, heel muziek. Stapje verder, dan alleen een versjes doen. Dan al in een versjes doen. Want natuurlijk, het is natuurlijk ook een uitdaging zoals Model West Coast om die noemen zo goed mogelijk na te spelen. En mensen denken, oh, we zijn live bij Chicago op dit moment aanwezig. Dat is echt een enorme uitdaging. Maar dit wie ben je al, bijna een uur van tevoren mee begonnen met repetities. Want we moesten al die nummers, omdat we hadden geen drummer erbij, dus we moesten al die nummers opnieuw arrangeren. En dan moesten het al hier echt een beetje muzikaal naar die eigen hand zetten. En daar hebben we heel lang werk mee gehad. En dat is, of we onder reacties vielen, heel goed slagen. En het is super relaxed. Want er zit met jou op een oud barstoel te vertellen en muziek te maken. En het is vooral kill your darlings, want er is zo vol nog om te doen. Ja, het listje van gewenste nummers is langer dan... ja. Oh ja, en dat geldt ik voor dit programma. We praten straks verder, want ik word hier toch vrij om de eerste keer niet in live te doen. Ja, wij kunnen roeren op praten. En prachtig. Welke keer is de eerste doen? New York Minute van Don Henley. Oh, studio is all yours. Siep van de Ploeg en Storytellers. Harry got up, dressed all in black, went down to the station, and he never came back. They found his clothing scattered somewhere
down the track, and he won't be down on Wall Street in the morning. He had a home, the love of a girl, but men get lost sometimes as years unfurl. One day he crossed some line and he was too much in this world, but I guess it doesn't matter anymore. In a New York minute, yes, everything can change. Things can get pretty strange. Yes, everything can change. And in these days, when darkness falls early and people rush home to the ones they love, you better take a fool's advice and take care of your own. 'Cause one day they're here, the next day they're gone. Pulled a coat around my shoulders, took a walk down to the park. The leaves are falling around me, the crooning city in the gathering dark. On some solitary rock, a desperate lover left his mark. He said, "Baby, I've changed, please come back." Well, the head makes cloudy, the heart makes it very clear. The days were so much brighter, the time to see was here. But I know there's somebody somewhere who'll make these dark clouds disappear. And until that day I have to believe, I believe, I believe in a New York minute. Yes, everything can change. Things can get pretty strange. Yes, everything can change. In a New York minute, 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 minute. Wauw. Als het 18 was, wist ik zijn, dan was wat met dwaashiep. Met die mooie stem van die. Ja, ik ben nog steeds jong. Ja, hè? Ja. Ik let even voor de mensen die de beeld behouden. Dus ik voor de radio en dan kijk ik uit, lees ik 3 cd's nog aan. Kerst met kast, West Coast, natuurlijk Motel West Coast en Storytellers. We praten er straks over. Wat zei je? Kost die fotja? Ik weet het, maar ik ze mij nemen of zeven ze voor jou? Maar stoep mij even nog denken. Nou, jou ze maar fot. Ja? Ja. Nou goed, ik heb een prijsvraag hoe betekent. Ik kom straks weer bij die Worden Stem, nog steeds. Siep van de Ploeg, still going strong. Adrie de Boer, Ader van Blok, straks praten we even. Toen komt ik mijn cd. Ja, dan weer weer toch. Ja, gaat mij staan alles over vertellen. Hoe is het met Ader, man? Ja, wel goed. Mooi man. Ja. Goed zo. Zullen we eerst even spelen? Ja, lekker. Ja. En dan, dit is een soort cliffhanger. Dan vertellen we net helemaal precies wat. Hoe en dan. Doen we dat, jong. Miljoenen publiek. Zal hing je in blauw, want we jaren ze nog meer van Adrie en Ader. Live in orde. Welk nummer game doen trouwens? We beginnen nummer 2 van Daniel Lohuis in het Friesk. En dat jet. Leefpine. Ik ben er altijd voor. Live in orde. Wat is het toch weer mooi, zei ze mij een warme stem. Ze pakte de beskuiten en hij dus smaak het kwam bij Sjem. Wie het maar wie. Boete
Tante zong een vogeltje, een aria van Mozart. Ze pakt mij bij de hoorn en zei, zo mooi is nog net jederbad. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Dan zeg ik blief. Wie het maar wie. De kranten vol goed nijs, de mail brengt mij een los moment. De tickets lees ik leer die u naar de Seychellen brengt. Wie het maar wie. Je zwitterige nachtmerrie, geen rare vestkeson. Geen moederwetter in een kappal in een bakket zien een knikkerpomp. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Dan zeg ik blief. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Dan zeg ik blief. Wie het maar wie. Elke nien is leef. Alles is zo mooi. Rein in de Sahara. Het tijd net op de Noordpool. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Wie het maar wie. Dan zeg ik blief. Wie het maar wie. Wist toen nou die dag, door stiekem kwam ze maar de bus. En alles nou wel liep me lei, maar wie wordt in een goed vat dus. Wie het maar wie. Dankjewel. Heerlijk, samen muzikaal naar de Christdagen Tattenwurkjen. Straks het laatste jaar horen. Onder oren mij, Arman Blok en Adrie de Boer. Siep van der Ploeg, Dennis en Martijn Cornelissen en Volker Wesseling. En ik wil ook Ivo, kom aan even straks even niet kwaad het muzikale gevoel van 2018. Kist u dat als muzikale dominee, u dat straks even ja of net? Want daar valt me wat mooi. Iets met spekjes en zo. Maar ik heb nog nooit niets in die zon. Wat maar dan? Nou, denk er nog even naar, Volkert. Die man komt uit Lippenhuizen. Ja. Dat lijkt in Zwitserland. Ja, oh, ik al. Ja, nooit weten. Ik ben de bolle van die Kirk Fletcher. Volgens mij, ja, dat ken ik wel jaren. Of is Adrie, of nou dan zal Arwan de nummer 6 wijzen. Ja, dat denk ik. Ja. Get night nice, graag meer. Laatste stukje voor de Chris met Noordwijk Live en Volker Wesseling! Op zoek naar een goede zorgverzekering? Bij de Friesland ben je verzekerd van scherpe premies, hoge kwaliteit en goede zorg. Met ons uitgebreide assortiment is er altijd een verzekering die bij je past. Benieuwd? Stel nu je pakket samen of bereken je premie op defriesland.nl. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Bij ons ben je voor goede zorg al verzekerd vanaf €106,75 per maand. Ga nu naar defriesland.nl. Jij en de Friesland. Samen beter. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Een vraag van VGZ. Weet jij hoe vaak onze zorgadviseurs een kortere wachtlijst kunnen vinden? In 70% van de gevallen. Veel van onze klanten zijn er blij mee.
Daarom kan een zorgverzekeraar die samen met jou kijkt waar je sneller geholpen wordt, heel zinnig zijn. Kijk op vgz.nl/wachtlijstbemiddeling. We helpen je graag. VGZ, met hart voor zinnige zorg. Gezond met Kruidvat. Genoeg vitamine binnenkrijgen is soms lastig. Oh, kerstel, chocola, gourmetten, ijs met slagroom. Daarom nu alle Kruidvat-vitamine tweede voor de halve prijs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Word nu klant bij VGZ en je krijgt het kookboek Eet Beter met VGZ cadeau. In Jemen woedt al jaren een bloedige burgeroorlog. Maar wie bekommert zich nog om de miljoenen slachtoffers? ZOA wil dat niemand er alleen voor staat. Met uw hulp kunnen we vluchtelingen overal ter wereld helpen. Bijvoorbeeld met eten, schoon drinkwater en onderdak. Vergeet vluchtelingen niet. Help mee op zoa.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes terug met les die jaloerke safari kriesdagen bij Noorderwind Live. Ik de sfeer en live muzikant in de studio, maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Schijers. Er zijn dit jaar rond nota in Friesland 16 mensen omkwamen in het verkeer. Dat is flink minder als vaak in de jaren. Verleden jaar kwamen 26 mensen om, het jaar daarvoor 33. Bij de telling werden ook eenzijdige ongelukken meeteld. Dert dus geen oren verkeersdeelnemers bij belutsen wienen. Ze kwamen in april een quadrieder om het leven doet er met name in het wetter bedarren. 6 van de 16 mensen die omkwamen in het verkeer wienen zelfs bestuurder van een auto of een passagier. De oren wienen bijgelijks fietsers of mensen die erin wienen. De ijshockeyhal op het Jereveen bleef tot 1 februari sticht. In die tijd zulde Van Wijnengroep van de Gediek de hal weer veilig maken. Burgemeester Van der Zwaan liet de hal een paar weken sluiten omdat het net vertrouwd wie om er te wezen. Uit de stabiliteitsproef deze weken die bleken dat een goed besluit west had, want de hal is net stabiel en dus onveilig. Dat kan verholpen worden, maar dat kost het wel tijd. Die sluiting die had grote gevolgen voor de ijshockeyers van de Younes Flyers die het geen thuiswedstrijden spelen kunnen. Zij werken haar trainingen nou eerst al in de Alverstede-hal in Ljouwert. Het had zuivelfabriek in Oudegem Smellingen al met plakmaatje van Nijbouw. Dat had de gemeente besletten in Holisma mensen uit het dorp. Het zuivelfabriek is wel erg goed, maar het is geen rijksprovinciaal of gemeentelijk monument. Omdat het gebouw er meer hinnen leidt, wordt net meer volle heil shown in het behoud van het oud-fabriek. Sportclub Jereveen had het laatste seizoen dik 6 miljoen euro winst hellen. Het seizoen daarvoor wie dat nog oorlog miljoen verlies. Toch blikken uit de i-rekken door het seizoen 2017-2018. De cijfers vallen gunstig uit omdat Jereveen een tal spelers goed verkocht had. Zonder die transfers hier de club een verlies van haast 6 miljoen euro hoorn. Jereveen verkocht verleden seizoen een flink aantal spelers. Vooral de transfers van Jeremiah Sint-Juste, Joost van Aken, Dennis Johnson en Sam Larsson smieten de club flink wat geld op. Dan nog het waar. De lucht is broend, kind regnen, maar de droege perioden hadden oergaan. Het is een graad als 10. Morgen zijn er buien, maar er is ook kans op zin. Het wordt dan 9 graden. Snijden ek betiden regn en het wordt dan ook weer 9 graden. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Echt het perfecte kerstcadeau voor onder de boom. Dit zal zeker in de smaak vallen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Ja, de persconferentie is afgelopen. Nissan heeft 2 absolute kampioenen binnengehaald. Spelers met een waanzinnig sterke techniek. Echt een toptransfer. En nog een goede deal ook. Want met de Private Lease Champions Deals rijd je nu de rijk uitgeruste Micra N-Way voor €289 en de Qashqai en Connecta voor maar €439 per maand. Maak nu een toptransfer bij jouw Nissan dealer of kijk op nissan.nl/privatelease. Tarief is op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Nissan. Innovation that excites. Ook voor de leukste last-minute kerstcadeaus ga je naar socialdeal.nl. Ja, nu bij Kruidvat alle Sayos Oleo Intense haarkleuring 1 + 1 gratis. Zo kom je deze kerst pas echt goed uit de verf. Dus fijne feestdagen van Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Nog iets jaloer het keer bij Noorderwind Live. De laatste voor de kriesdagen. Maar sinds ik er voor maar even bij Nijweken Vreed Bivert er gewoon weer.
Voor de laatste in ieder geval mij altijd al terug hier. Ik hoop in ieder geval de Nits hier live in de studio. Maar ik een nieuwe band uit Friesland, Electric Hollers, zullen nog optreden. We doen nog volle meer. En het is wel aardig, want collega Erik Enema die komt hier correct bij me. Even buurten, koffie drinken. Ja. Gezelligheid. Even gezellig, ja. De Electric Hollers komen hier, hè? Nee, wie? Onderhoor. Fantastische band. Ja. En ik Sido Martens, echt Noorderwien live uitsturing van jong tot oud, jong talent. De Nits, fantastische band. Echt uit mijn jeugd trouwens. Hè? Ja, dat meent ik. Nou, ik ben krek wat ouder dan jij, maar het scheelt net alles. Nee, dat precies, ja. Hey, du hebt een hele bijzondere week gewoon, want in onderin de Friese Top 100 best toe dwars is altijd een. Hast toen een aantal live acts in Casa. Je hoeft net uit de woorden te komen om de Westen. Ik had er een mooie tattoo van mij te leren. Was ik zo niet in? Ja, hartstikke leuk. Ja. Goed, het was wel op niet goed. Maar de koers hem zetten, want du hast zijn omdat het hoe de Friestalige top 100. Maar nodig ik al die bands die er zeker net in komen. Ja, nou, ik ken Casa en maar houden de weken. Fjouwer bands, fjouwer acts gewoon die het Friestalige muziek maatje. Sommigen nog maar krijgt. En die hekje spelen letten. En dat wie een grut feest. Want dat levert dan muziek op die het misschien, die het zeker net in de Friese top 100 commercieel. Maar wel hartstikke goed. Ik hier Mandy Xigatse. Tizi spelen Arnold de Boer hier. Zea, zeg ik nog maar zeggen. Waar zie we Jan Volmer, maar Robbie Zuidema. En die is nog maar krijg begonnen met Friestalige muziek. Vroeger zit er in Umberto Di Bosso e Compadres. En Just de Jong, het ook op een locatie. Dat die ik feest. Ja, dat is klassiek bijna. Hè? Ja. Dat is goed. Historie. En die historie komt jong. En daar maar weer reclame van mij. Eigenlijk al weer even bij. Dat is een soort gearvetting van de week. Ik ben noodwaardig maar het maatje van een compilatie van die fjouwer optredens. En om zo'n uren in dat programma Casa Enema, want daar hebben we het eigenlijk over, komen al die fjouwerbands nog een keer voorbij. En dan kist de Christine. Ja, heerlijk hè? Ja, goed. Leukste best, heerlijke NMA, Casa NMA. De gearvetting van de Oranje Wieken. Wij zijn nog altijd live dwaande. Onder andere met Siep van de Ploeg. Nou ja, uw Friese top 100, ha? Ja, ik ben heel benieuwd wat dit hier weer opsmidden zal. Het is altijd, je bent er net helemaal mee bezig, maar het is toch wel heel erg leuk om te zien hoe hij gaat. Je hebt er toch een beetje bij. Het jij er toch een beetje bij. Daar zit ik altijd wel grote verrassingen in natuurlijk. En de aanpak is, ik had het idee dat er nou meer ondien is de voorgaande jaren terug Jim. Door de omroep zelf. Mijn op locatie wijzen en zo. En in meerdere programma's. Dus ik ben heel benieuwd. Heb je nou enig idee hoeveel stemmen wat er binnen kan binnen? Nee, dat gaat echt een heel soort. Binnen records, best ontbrekkend, begreep ik zelfs. Ben ik heel benieuwd hoe via het Oeleplop komt. Is dat noemen? Nee, ik heb geen idee. Ik ben mooi spoor. Oh, dat is best een actie game. Dat klinkt goed. Ja. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ja. Goed, en wordt het de kast, of wordt het inderdaad weer Gurben, of wordt het Oeleplop als stunt? Zo zou maar kennen. Ik ben een heel soort acties gaan. Want mijn dochter, mijn jongste dochter, die is fjouwer, die kwam ook mij in actie. Serieus? Ja, van wat maakt erin? Nee, mij van wie we Kaspers en de Grijdenband. Want daar zitten die squallen. Dus die maakt erin. Ja, dat gaat door de screens, dus altijd goed. Dus ik hoop dat hij weer heen komt. Ja. Wie wij leuk zomaar op. Ik bedoel, we worden praat en we zullen zien welke actie het beste viert wordt. Als het er komt. Siep van de Ploeg, ik krijg deze in de Motel West Coast. Momenteel daar ben wel een beetje die hoofdklussen, maak ik het zo nemen. De storytellers en met mijn verschil. De kast met de Christ. Even de Christ. Jong dus. Koppeltjerken. Ja, jongen, dat is altijd een speciale plak om de Christvoorstelling te doen in Koppeltjerken. Daar neemt zich er heel erg goed voor. En er zijn 400 kaarten verkocht, meer te jaren. Dus dat wordt wel hartstikke mooi. En het is een mooi programma. Het is natuurlijk in de decembermaand. Nu ben ik wel eens wat eerder begonnen, maar het is echt wel een decembermaand voorstelling. De kerst met ik naar de kerst net in februari herhalen of zo. Dus het mag echt al wel gebeuren. Ja, maar het is heel leuk. We hebben morgen nog hier in IJsselstein en hebben we nog hier in de Lawaai. Okay. En dan zit het er alweer op. Ja, wanneer is die in de Lawaai? Uit mijn Holle 20 december. Ja. Ja. Ik heb mijn listje daar lezen op een baan, maar hij gaat even op. Dus in de exacte data op. Heel belangrijk. Hey, de kast 2019. De kast 2019. 2020 wordt een heel speciaal hier, want dan besteden we 3 hier. Dus dat ben je maar hoe het Ja, in 2019 werken we natuurlijk om die plaat die in 2020 uitkomen, maat. Ja. En dan het theatervoorstelling en speciaal, ja, een leuke speciaal ding bezig. Ja, ik kijk natuurlijk wel niks hoe. Nee, maar goed, maar je bent er met waan. Zo'n stuk vergeten wij zien hier dat het 4 is. Maar we zijn wel bezig om er wat speciaals te maken, ja. Motor West Coast krijgt gewoon weer een vervolging in 2019. Ja, 2019 in Motor West Coast staan 50 voorstellingen voor dit jaar. Wow. Ja, voor dit jaar voor het eerst. Ik meerder in Duitsland en meerder in België. Zo.
Dus we gaan staren gewoon internationaal daarmee. Zonde hier, achter? Dit wordt de zonde hier, maar wollen de zonde editie. We ben in 2006 ben we ermee begonnen. En om het hier. Dus het ene hier West Coast Story, Best Britain. En dan de Storytellers. Hoe vaak nog? Storytellers nog één. Ljout. Nou. Goed, dat ben een beetje try-out-achtige mee horen. Daar komt ook een hele tournee omheen. En dan nog? Dat zei van dat wordt het echte werk? Nou, ik ben van alles aan het bedenken natuurlijk. Want ik ben nog in vergeten sportzaal, dat speel ik nog. Dat is correct. En ik ben van alles aan het bedenken. En dat ben ik al aan het uitwerken. We zien dat steeds beter werken. En Storytellers stiert al voortzaken hoe dat er ben al een heel soort theaters. We staan in Almelo naar de directrice. Die wie er hartstikke enthousiast over. En die zei, nou, dan gaan sowieso weer jullie boeken. Dus ik denk dat er wel weer een tour komt. Maar dat wil ik om het hier doen. Ik wil net alle hier in hetzelfde doen. Het leven niks saai van. Ja, man. Een beetje sporten. Ja, dat is ook dat is vooral, ja. Want ik kijk toch mij een alternatieve Elfsteden, toch? Hoe bleek je? In januari. Bikkel. 22 januari op bewijs. En daar treed ik op. Dus dan heb ik het weer mooi gecombineerd. De best wat verkoord. Jong hast de Christvoorstelling mee de kast in de koppelcirkel. En toch geven we die nog even plegen, Siep. Hast nog hier noemen? Jongen ken altijd. Ik al ben je nog zo ziek. Jongen wil je echt altijd beter van trouwens. Mensen die goed ziek binnen, jongen. Jongen. Geen medicijn, maar jongen. Live door de win. Siep en Storytellers. She can kill with a smile, she can wound with her eyes. She can ruin your fate with her casual eyes. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me. She can lead you to love, she can take you or leave you. She can ask for the truth, but she'll never believe you. She'll take what you give her as long as it's free. Yes, she steals like a thief, but she's always a woman to me. Oh, she takes care of herself. She can wait if she wants. She's ahead of her time. Oh, and she never gives out, and she never gives in. She just changes her mind, and she'll promise you more than the Garden of Eden. And she carelessly cuts you in half while you're bleeding. But she brings out the best and the worst you can be. Blame it all on yourself, 'cause she's always a woman to me. Ahead of her time. Oh, and she never gives out, and she'll never gives in. She just changes her mind. And she's frequently kind, and she's suddenly cruel, and she can do as she pleases. She's nobody's fool. She can be convicted, she earned her degree. And the most she will do is grow shadows at you, but she's always a woman to me.
Vitaal als een 18-jarige. Siep van de ploeg. Moest ik nog een krieskrantje van me hebben? Ja, jongen, ja, zeker. Ik weet niet even vergeten van het horen. Ik zit er echt nog aan het denken, want hoor hier hebben natuurlijk prachtig mooie voorstelling nog, hè? Salomon. Hoe dat kalm erop, broer. Ja. Dat zit ik schrik nog aan het denken. Ik denk, dat is toch wel iets, dat mag ik nog even nemen. Ja, nou, dat kalm. Ja. Op het Maartensplein. In juli. Must bijwezen als Warpiek. Ja, absoluut. Want als we in het team met z'n allen. Nee, ik zou net praten. Nee, met Frans praten met z'n allen. Ja, maar net aan het denken. Nee, daar ben wij, ja, prachtige taal. Maar wij maar wat, nee, Warpiek bloeien. Zou dat wel. Dwarsbangels. Siep, mooi dat ze wist. Goeie kriesdagen. Ja, doe ik. Fijne vaststelling, jong in ieder geval. En hol me de gaten nog. Hij doet van alles, altijd druk en dat is een goed teken. Geen zet erop, dank u wel. Houd je van de straat, hè? Ja, mooi man, goed. Dennis en Martijn, wil je me nog een krieskrantje hebben, jongens, zo net? Nee, dank je. Nee, doe nou niet. Nee, oh, maar Jorrit. Ja. Zie je, cameraman, kijk nog even hier van me. Zie je, twee heren zitten een soort... Ja, nee. Ja, met een beetje een kriesfeer komen. Ja, zo hier. Ik hier er zelf hard in. Wat, zeg, mooi. Waar is hij? Oh ja, moest je ook hier gaan? Doe iets wat een kater, Erik. Ja, een beetje wel, ja. Een kriesborrel. Dit is mijn ontbijt nou. Serieus? Ja. Chocola, wil dat mij een kater doen? Ik weet het net. Ik hoop het. Mooie kikking in beeld. Het is, sorry, achter de bar misschien nog even. Doe zit toen een lolly. Ja, zit er binnen wel wat green. Goed, ken ik mooi naar Adrie en Arvan. Ben je die cd, Adrie? Ja, heb je nou? Nee, hallo. Hey. Zo, voor de mensen die de beeld bij haar en horen ze, roep ik het even. Voor de mensen die de radio horen, Oer de Greens. Met z'n beiden zitten ze mooi op een foto. En een live concert. We hebben een echte live plaat, dus. Ja, dat wie wel het idee inderdaad. Ik lik al van het begin af van, we willen er meesten bij haar. Je had een hele sfeer, hè, met Spiljenik. We hebben hem opname. Bij Sisse Broers, maar boven het een studio en beneden is een zeeltje en daar hebben we het opname met het publiek. Ja, een soort huiskamerconcert. Een soort huiskamerconcert in setting met een 30, 34 mensen erbij. En daar hebben we het zien om eens twakken spelen en daar hebben we dan de mooiste versies van. Oh ja, beide twakken. De meeste mooiste geduld, maar dat hinsen er wel voor je. Het wie een lange zit. Het wie een lange zit, maar het wie zeer genoeglijk. En we hebben nog voor het publiek, wat erbij wie het rijden bonusnummers erbij opzetten voor studioopnames. Dus we staan 13 nummers op het album Oer de Greens. Ja, en dat gaat natuurlijk over. Dat moet die vrede vertellen en wat het verhaal erachter is. Het verhaal achter Oer de Greens is, het zijn alle gevestigd die haar een oorsprong net in Friesland hebben. Wat we krijgen die is van Daniel Lauwers, dat is van mij al Boetelaan. Dus we hebben de Friese Greens Hendelutsen en Oerzet. En ze stikt mij met de alle oornummers in van Dire Straits en Paul McCartney. En daar moeten we nou even eentje van waan, Paul McCartney. Dat is een heel mooi nummer. Het Do Joost met Jukken en het origineel is Calicio Skies. Ja, Arven nog even, hè? Wie dreigt om... Iedereen had denk ik wat 20, 30, 40 nummers. Als er echt toe naar begint, denkt die stinkt, oh, die is mooi. En dan is het bij hem, kijk wat Siepel zei in de oren, kill your darlings of net? Nou, het is meer van, sommige die klinken gewoon mooi. Hè? Als je met van het begin te spelen, denk ik, oh, dit klinkt mooi. Die dan, en die klinkt ik wel mooi, maar net zo mooi als die ene. Dus dan, nou ja, en zag ik er wat doorheen inderdaad. Beetje ponderbuk, gewoon we hebben het gevoel bij. De reactie van het publiek, van mensen kunnen reageren. Dus dan we kwamen net echt ruzie gewoon, net op botten. Nee. Welke game door? Do Joost met Jukken. Live in Noordwin. Oer de Greens. Het wie opskreun dat ik bij de jedde, van het moment dat ik ben wie. En in een wantie dat ik die voor de zeg, jocht mij jukken, ik wie o sabliet. Ik blijf bij die, voor zo lang als maar woest. Ik blijf bij die, heel in levenstocht. Altijd ziekjend van die te houden. Ik wil net op ja en ik steen het net aan. Wils de engels van Lokus beschermen. Van geheimnissen die wij ik ha. Ik blijf bij die. voor zo lang als maar woest, ik blijf bij die, heel uw levenstocht.
Lang leef je al uw gekke soldaten, spelen jetties een wichtige rol. Nee, zullen wij haren dieren benemen, veracht je de wapens van oorlog nou wel. Ik blijf bij dij, vast zo lang als maar worst. Ik blijf bij dij, heel uw levenstocht. Ik blijf bij dij, vast zo lang als maar worst. Ik blijf bij dij, heel uw levenstocht. Adrie Boer, Arvan Blok. Hoe kon je me koor eigenlijk? Nou, ik ken Adrie al vanuit het werk eigenlijk al. Van toen we allebei in de zwaard werkten. En daar ken ik Adrie al van. En ik ben ik heb nog 4 jaar in Lippenhuizen wennen. Dus we kwamen al eens in de dwarpshoers en dat soort dingen. Toen heb ik ook wel spelen inderdaad. Al langzaamaan van die en kwam het oor inderdaad. Ja, nee, maar je groeit vaak naar dit soort projecten dan, want het klinkt zo simpel, een cd'tje en we doen het leuk en er gaat een heel prototype in zitten. En ik kom te denken, wat je willen. Nou, mooie versjes dus. Twa Haveljet. Het is een heel leuk object om fut te gaan. Ja, bij zijn fut. Ja, hè? Ja. Prijs dan. En mijzelf ook nog niet. Oh, zie je nou? Hartstikke mooi man. Hey, dit is net van niks live opname, want je treden ermee op. De game dus gewoon met trot, wat was het nieuwtje? Of komen er in dit hier nog op trainen? Dit hier net meer, maar we beginnen 6 of 7 januari al in Burgum. En in februari gaan we naar Halvert. Ja, daar weet ik natuurlijk toch op. Nee, maar goed, je kon er gewoon lekker met trot. Ja. Oer de grens en de cd's gewoon te krijgen? De cd is gewoon via mijn site te krijgen. En ja, we hebben net een site lopen, dus dan gaat het even via mijn. Adrie de Boer dus? Ja, Adrie de Boer komt altijd de put. Maar het goed komen. Goed zo. Je bent nog drukker met de kriesdagen of net? Ja. Nou ja, mijn volkert. Ja. De warmte van december. En voor de rest lekker toch wel ongelooflijk kriesbeermoen? Ja, kriesbeermoen. En dan eens even wat met de familie om de tafel. En na de kries nog even terug in mijn aantal dingen. Ja, zo werkt het in. En met die de kriesdagen op vol plant of net? Nee, absoluut niet. Gewoon lekker thuis. Man. Krijg je hier nummer? Welke? Ja, dat is ook weer zo'n hele mooie. Die is vorig hier voor het eerst in de top 100 te landen kwam. Country Roads, Oude Diek. En ik hoop dit hier. Mijn dochter heeft namelijk ook een actie op start. Likker die van dochter van Siep. En dat kreeg een protte geval, want het filmpje wordt op het moment een protte pensioen wat Jim Verlien hier maken. Hè. En Oude Diek wordt het dus. Hè? Ja, mooi. Live door de win! Als de hemel is uw Friesland, heiden bosken, het waard de klaaius maren. Uwen lien ontsteen uit de penvloed en barbermeeske hanen, het leven is er goed. Oude Diek, breng mij thuis, neem in steen, neem in hier in Friesland wil ik wezen, diek naar huis, breng mij thuis. Tien verhalen, leef je vierde, best bijzonder, dat zal altijd zo blijven. Veel in warmte, elke dag opnieuw. Ik zal die niet vergeten, ik ben gek op dijk. Oude Diek, breng mij thuis, neem in steen, neem in huis. Hier in Friesland wil ik wezen, diek naar huis, breng mij thuis. Ik jij een lied in de mond op de radio, de wiezen en de woorden brengen mij voort waarom. En onderwijs krijg ik in ieder het gevoel dat ik al lang naar hoesten maak. Hoesten maak en dan maar je al. Oude Diek, breng mij thuis, neem in steen, neem in huis. Hier in Friesland wil ik wezen, diek naar huis. Breng mij thuis en dan hier mij snel. Oude Diek, breng mij thuis, neem in steen, neem
mij thuis. Diek naar huis, breng mij thuis. Diek naar huis, breng mij thuis. Dankjewel. Fantastisch. Adrie en Arwan, jongens, ik wens jullie een hele mooie Christdagen. Bedankt voor je komst. Oer de Grens CD is te verkrijgen. En die 2000 is ik weer op on tour. Zullen we het zeggen? Zo zeggen we het wel. En ik wil iedereen ook de mooiste dagen van hun leven. Dat wees ik maar de Christenaard. Nee. Prachtig, dank je. Ik ga heel rap even naar Ivo. Ivo, jongen. Even heel kwart, 2018. Nou, wie muzikaal net een heel bijzonder hier, maar we hebben altijd door de derde. En daar springen er een peer uit natuurlijk. Charles Aznavour, daar hielden ze het op een Nederlandse televisie een heel soort oer. En natuurlijk Aretha Franklin. Ja. Dat die mij een heel grote namen. Dat is het wel. En Tony Joe White is ik verstaan. Sabi het wie ik een beetje het eer van de duo's die daar gingen, hè? Wim Kok en Ruud Lubbers. En George en Barbara Bush. Kon ik allebei. En zeggen ze hè? De dokter en de dokter en de dokter, die kon ik al. Sjoukje Hoijmaier, hè? Sjoukje Hoijmaier. Manfred de Graaf. En daar wist toen wat ik het heb, ja. Ja, krijg je meneerke. Ja, dan krijg je. Ik wist hoeveel. Maar ik vond, ik wist wat ik altijd mooi vind, Noorderwien. Dat is altijd muzikaal, elke keer weer. En ik vond het, dat begon dit hier al heel mooi mee, vond ik zelf, de Awkward Family Portraits. Die Wales waren. Jonge jonkies in dat famke achter die drums. Het Wales waren. Ik vond het Noorderwien hier weer een bijzonder mooi hier. En hij heeft het mooi afsluiten, ik, maar Adrie en mooi Siep. Ja, we kunnen nog hier. Dank u wel. Oh ja, het Goornijs duo Ivo en Willem leeft nog. Dus wij gaan het Ja. 2019 geef ik gewoon terug. Volkert, dank u wel. Goeie Christ. Dank u wel, doe ik. Ja. Geniet ervan. En dan ben jij hier in 2019 weg. Goed zo. Het laatste. Muzikale beurt, dames en heren. Jou ook onder de beide broeren die hier stopt het met zijn zangcarrière door. Het twijfelt. En met dat gevoel kennen we mooi de Christine. Ik vond het mooi dan binnen. Jongens, altijd welkom. Ze hebben nog één keer aan, want hij stopte wat abrupt bij je eerste poging. Dit is hem. Dennis en Martijn Cornelissen, dames en heren. Live in Noorderwien. En ik wens je vanaf dit plak alvast een hele mooie Christ. Jongens, game gong. Nou, proberen we het nog een keer, hè. Heerlijk land van mijn dromen, ergens hier ver vandaan, waar ik zo graag wil komen, daar waar geen leed kan bestaan. Droomland, oh ik verlang zo naar droomland. Daar is steeds vrede, dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Dus vervigheid vindt daar vrede, ziekigheid vindt er geen pijn. Daar wordt geen strijd gestreden, daar waar mijn broeders nog zijn. Droomland, droomland, oh ik verlang zo naar droomland. Daar is steeds vrede, dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Nou komt ie. Ja. Daar is steeds vrede, dus
Dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Droomland, droomland. Oh, ik verlang zo naar droomland. Daar is steeds vrede, dus ga met mij mee, samen naar het heerlijke droomland. Dank u wel.